mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik veel GTA liedjes laten horen. Deze heb je alleen op PlayStation 4 en op computers. GTA. Dub en Snaf. Van Marvin Jackson. Dat is mijn tekst. Dat is al van die gasten. Dat is letterlijk een GTA. Het liedje duurt 2 minuten en 40 seconden. Dat was liedje. Jullie hebben er denk ik niks van gehoord. Het enige echte, Whiskey River. Daar heb je op PlayStation 3, 4 en computer. Van Willie Nelson. Dat duurt 4 minuten en 5 seconden. Thank you.
is on its own. Ik weet waar Willie Nelson Elk is. Een whisky verslaven. Anders had hij dat liedje denk ik niet gemaakt. Klassieker. Moet ik even terug opzoeken. De General Lee. En daarna komt nog een muziekje. Van Johnny Cash. En het duurt 2 minuten en 3 minuten. Dus 2 minuten en 53 seconden. Deze auto heb ik in GTA 5 op de PlayStation 4 nagebouwd. Maar dan zonder de vlag. En de 01. Maar de vlag wil ik er nog op zetten. Dan, in GTA 5 wil ik de Britse vlag opzetten, want die normale vlag heb je niet. Oh, dan komt het echte klassieke. Generally. Maar speciaal staat het cache van de PlayStation 4 dat ik heb, hè? De PlayStation 4 Slim. Ik heb twee soorten. De normale en de slim versie ervan. En als je in die slim versie in GTA politie achteraan hebt, dan flikkert de lamp ook letterlijk rood blauw. Dat is super, super slim. Snap je? In PlayStation 4 heb je zo'n soort auto's, maar in PlayStation 3 niet. Dus daarom. Oké, nu ook kapot. En de toeter van de General Lee, dat heb je ook. En nu echt een klassiekertje. Convoy! Convoy! Ik geef hem sowieso een like. Dat is echt een klassieker.
model. Je hebt ook een video van model van echt GTA, maar dat is veel te... Dat is niet hard genoeg, dus ja. Dat is zeker 4 minuten en 35 seconden. Oh, dan krijg ik er nog op. Dan moet ik wel de video afsluiten, maar dan. It was the dark of the moon on the 6th of June in a Kenworth pulling logs. Cab over me with a reefer on and a Jimmy hauling hogs. We just headed for Bear on I-10 about a mile out of Shaky Town. I says, "Nick Ben, this here's the rubber duck, and I'm about to put the hammer down." Trouwens, dat is politie. En die gaat de trucks achterna. En hij is gemaakt door Paul Brandt. Paul Brandt. Ik wou klappen en er is vliegt een zwart mondbandje weg. Die is de item hoor. Dat word ik nog wel vinden. Er zijn veel zwarte dingen hier. In een setup. Het is allemaal country muziek, dus boerderij muziek. Hoe raar het toch klinkt. En die man die in het begin heel moe was in die video, in de truck, die wordt aangehouden. Die moet weg. Ik ga een liedje zoeken. Like, abonneer. Tot de volgende video. Bye bye.